Naast dit ga ik ook gewoon de stallenmest met mijn Louboutin, de vrachtwagen besturen. Drama, liefde, oneenigheid, maar ook denk ik wel veel leuke momenten. Vooral de lifestyle, winkelen, maar ook bijzondere dieren, bijzondere auto's. Thank God had ik iemand bij mijn zijde. Ik denk dat het wel prettig was dat we elkaar echt al zo goed kennen. Ik denk dat heel veel mensen van mij wel een beeld denken te hebben als ze mij van de buitenkant zien. En ik denk dat ze daar wel verrast door worden door eventueel toch een zachte kant die ik denk te hebben. Wie heeft er het kortste lontje? Brigitte. Ja, dat denk ik ook. Wie heeft jullie het meest positief verrast? Ik vind Lisbeth wel heel lief. Wij leerden haar kennen als echte zakenvrouw. En zij is echt wel heel zacht voor haar vriendengroep. Wie is de grootste diva? Marjan. Oh. Ik vind Marjan meer de Lulu. En ik vind dan Anou meer de diva. Ja. De dames komen bij mij logeren, dat was heel interessant. Mijn event heeft een gouden randje gehad. Ik heb er zelf heel erg van genoten en ik vond het leuk dat de dames erbij waren. Bijna alle dames, niet iedereen was uitgenodigd.